Zo, goeiedag iedereen te Hulst. Ik ben hier bij depot 7 op enkele honderden meters van het winkelcentrum Stationsplein. Dus open hier van 10 uur tot 18 uur, ook op zondag. Goeiedag. Hier ook natuurlijk tuinzaken voor deze periode. Solarverlichting, dan ook toebehoren. Hè. Mooie bistro-set hier. Dat neemt ook niet veel plaats. Hè. Ja, hier heb je een beetje van alles. Als je zo binnenkomt, de ene kant die tuingerief en dan hier beddengoed. Gewoon leuke decoratieve zaken ook. Natuurlijk om te gebruiken. Mooie kleuren. Bon, het zijn wel leuke zaken, aanvullend voor in de keuken of ja, de slaapkamer en zo.
is hier wel nog redelijk groot als ik het zo nu zie. Waterkokers hier. €22, ja, ook wel interessant. Ook wel een goed geprijsd hier, van €10 naar €5 als je dat juist nodig hebt. He. Het zijn wel degelijke zaken dit hier. Dat is bijzonder interessant. Dat is een Tajin dat je kan gebruiken voor inductie. Maar dus die dat ik thuis heb, kan ik niet op een inductiekookplaat doen. Hè. Dus dat kost €60, zoiets, voor inductie. Ja, hier kom je van het ene naar het andere. Hè. Zo ook niet mis, iemand die zich daarin interesseert. Hè. Hier een volledige collectie. Die zaken kosten meestal rond €50, hier 45, dit hier 50. En hier die Eiffeltoren. Mooi.
Oh, dat is een bijzonder mooie waterkoker, dit hier. Zoiets uniek. €80. Mooi. €25 speciale prijs, maar ook wel mooi, decoratief. Ja, decoratief heb je hier heel wat zaken. Ook wel mooi voor bepaalde dressoirs en zo. Zo, nu kom ik hier aan de brooddozen. Eetkamerstoelen hier. Het is ook wel interessant, je ziet ze persoonlijk, vooraleer dat je iets koopt van internet bijvoorbeeld. Ja, tafels is ook wel iets die redelijk kostelijk is. Maar hier toch ook wel van 800 naar 470, dus ook promoties. Dat is ook een mooie tafel dit hier.
Dus vele zaken aan 50% hier, dus ook elektrozaken. 50% extra kassakorting, dus ook interessant. Hè. Daar ook een wafelijzer, dat is ook niet mis dit hier. Dan hier ook nog boeken, postkaarten en zo. Dat is ook interessant voor thuis, hè? Voor je planten buiten zo op een verhoogd. Maar dat is hier wel bijzonder groot. Ze verkopen hier zelf fatbikes. Dat zijn ook van die locaties dat ik eigenlijk in jaren, denk ik wel, niet langs geweest ben. Of ja, herinner me toch nog niet van, direct. En geen enkel idee dat dit hier bijvoorbeeld te koop is. Hè. Ja, op het gebied van gewicht is het toch wel een heel stuk zwaarder dan de elektrische fiets. Hè. Hier een van de €1200. Het gewicht. Ja, dit is nog te doen. Het kost hier 925. Dat zat er ook op een mini, fatbike mini.
Bon, maar interessant om te weten, het is hier te koop. Hier terug zaken voor de keuken. Het is eigenlijk een verrassingswinkel. Dus je loopt hier, dan plotseling kom je op fatbikes, dan op dergelijke zaken. Dus, maar bon, het is wel goed gepresenteerd, alles is mooi op de rekken hier. Hè. Maar hier heb je ook terug die tagine. Dus dat is een beetje, daar had je ze ook. Dus terug voor die inductie. Die is hier €90. Zo iemand hier mooi design, verlichting. Dus een bijzonder ruime keuze en ook zaken op voorraad hier. Hè. Dat is ook wel belangrijk. Van die spots en zo. Ik geloof dat ik daar nog een stuk even terugkeer, dat er daar nog een aansluiting was van de winkel. Hal nummer 4. Wel, dit hier nog. Bedden dus ook.
Ook kleine eettafels. Het is echt een ruim aanbod. Zo, ik ga terug naar de aansluiting, de andere kant. Dat is ook leuk voor de tuin, dat hier zijn natuurlijk dan die windorgels. Even zien wat ze hier kosten. Deze 100. Ja, ik heb zo'n metaal thuis en ook een in bamboe. Bijzonder ontspannend. Hier heb je er wel van formaat. Hier heb je ook nog een collectie van dvd's en platen. Zo, je kan hier echt van alles vinden. Hè. Strijkijzers, ook 10 euro. Voor wie dan nog even er gebruik moet van maken. De dag van vandaag maakt maar praktisch geen gebruik meer van dit. Maar bon.
Hier heb je echt van alles. Hè. Voor decoratief, voor je winkel misschien of zo. Ook interessant voor de tuin hier, lichtbed, ronde prijzen. En opnieuw hier slaapkamerzaken. Die rijden nog. Ja. Want het is interessant, het is een soort IKEA als je wilt, met een beetje van alles. Hier heb je ook voedingszaken. Ook al voor Pasen. Ja. Bijzonder mooie kleuren, hè. Dat hier ook. En zij 35 euro.
Bon, voor wie iets speciaals zoekt, kan het hier wel vinden. Hè. De koffers. Ook promoties hier van €70 naar €40. Hier ook fietstassen. Oké, het was een keer om rond te wandelen, ja. Geen probleem. Oké, bedankt hoor. Ja, dank u. Dus beste mensen, een bijzonder mooie winkel. Je kan er veel vinden van die unieke zaken. Dus dat je niet alle dagen ziet in de gewone winkel. Hè. Toch wel die waterkokers, dan ook wel bepaalde design. Dus bijzonder interessant is dit hier, depot 7. Naast in 290 op de route naar het winkelcentrum Stationsplein. Dus de moeite om hier even te komen. En open 7/7 van 10 uur tot 18 uur. Zo, dat was het even hier. Tot de volgende.